Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Chimang, lukumang, nana sasa bayo kromo we wato vispo de anyunsu serna se karif ko arti de prespartori. We barodi, not go mit zuid, go mit west, wins pede, kakayesi aristuru, teki aide lukusani. En mis don janga brarot. Ja, mas regamo idee de baka, leksa mas regamo tak janga uyu programa sana sa EFSA. Maya kos begin yakbar ala de sana mang ordinatrasi, ala diaspora sana mang gobado odi en accident fu harde sturu anga de bani fu architectori want idee o tak over bonfutori, tori bijvoorbeeld over grotori, o tak over akkoord, o tak over normen en waarden, alla de tor dat we leggen uit idee. Daarom we actie kakao yesi, want idee, arki boom, natuurlijk 25 meter rekong, dat is precies die zo'n stem. Maar zo was het. Asatorde. So, we archi mga luku mga nana sa bayo kormo we wato en ala de yongwang. So buso, te luku fasane go wanda tiga presi is down presi de yere dise takso, date takso, tawai go so disi dati ala sot koloje yere. Ma mi wante yu disi, ti deve bija programa nanga. Pe argeren disik moto nanga sang aberek tangan no. Ja. Wanta sang dati prespari umusabi unomus du plestruisvogelpolitiek dat we toegronden sani dat we lukutaki de chip chikwai want waar er gewerkt wordt worden er fouten gemaakt. Altijd. Isabi toch? Ja. Maar we luku a groftori dat die luku de groftori de eshi we bijanga wansani. Mi yere wan happening bede. Ja. Wani ka nga paramani Ja, po. ja, dus hier is de, een paar natuurlijk grondtoren wat aki, lesami takik ba, na rulis, ja, de man bij praat bereidsverklaringen, dape, en wat los maar benodig, zeker wat toedoen maar bij dape. So many sma. Sa, zeker. Dus wakti. Me ku verstaan sani. Ja, Dat want taki a presidential commissie. ja, Onder masra Ramsuku. Dat want taki a jesa de ang aneta may woroko. maar dat is niet, ja, Europe. Want sana sani. Mika heug mi etetakama betaki a gogo mitwan dosu. Ja, O met dosu in een camera. Ja. Nanga aanvraag voor grond. Ja. Sinds 2018. ja, afesis riviera. A fesiserevi. Ja. En dat is dat de man praat sa tudusung Ja, bereis vertellen. ja. Maar dat president leggen, wat president bedapt, president legt uit ook toe dat bepaalde man. En de man die kiest de papieren, maar zeg gambo. Ja. De man mag tak ook toe. Trouwens tak hier nog awakti 20 jaar. Hier en dat. Wat man bij de, amana 90 jaar. Ja. Nu pas aan mij kies aan tak om een jaar maar die staat 30 jaar mee even tafeti. Voor dat santap inning. Dus je ziet wel dat hier nog een regering die zie. Euroko, meneer Ramsukul dape. If you have a probleem, dan go naar man, tjala de stukken dat mij lukken, dan asane seti. Natuurlijk, je wacht die puso. Ja. En wanneer sa idee dat Ja. tamara asan seti. Nee, ja, san ne worko so. Dat weer niet. Want Nee, maar Ja. apripomi no Ja. koti mo van. Ja. Amadak die op de stuk toe. Dus ik kan go uploaden to naar commissariaat fee. ja, Dat versnellen toch? ja. Isabi, inaf go speciaal je uploading. Dat hij door dat pe na maharam sukulang de man ving. Ja. Dat de mij handelen af. Ja, want Ramsukul, de man legt uit ook toe dat hier no. En die wacht die 15 jaar. Ja. Dat je tjaren gom, give me idee. Dat je wanneer binnen wamu. Nee toch? Nee, ik kan wachten. Want een paar moe ook toe, dat we Ja. zitten die, want bepaalde tori sarama legt uit is de materkambo. Ja. If you know, check and boom. De man check go rechter. Is dat het ook? Ja. Want bepaalde dubbel uitgaven bij de. Is dat de toch? So ma yere jaso want dan mi lees wan yonsu. Taki GBB Ja. na ome mancharenga krutu. Ja toch?
Dus alle de Torah die dus die bezig, president Begert ook doet, die bezig. In check en boom. Ja, afkati dape, ja, alles aan dape. Ja. Dat geef je dape, naar Ramsukul. Ja. Dan mij check de Tori, en dan van maar nice, dat Asane City. Alles aan. Dus Saushi is de. Ja. Dat drukte samen dape Masra Gambo. Moet Ja, ik eerlijk. daar gaan we mee. Alleen, met ik eerlijk, mi ben dape, me volga man. Want film en Mickey. Ja. Nou, check a Tori, dat tak hier en no. Een organisatie op zich. Hoe is maar, want de meeste man die weten dat bij Masra Gambo. Ja. Zakjes groot. Dan boven 50 jaar, Ja. dan 20, 25, maar een gros bij de Oerusman. Oersma. Je begrijpt toch? Dus dat want ik de stuk voor de bed dom en lange. Dat die toch? Dat Dus is nou net een inhaalslag. Ja, maar alleen, de mag bangen de speech, dat een organisme dat kan meneer Ramsukul lukato dat die. Toch? Ja. Maar, ik zei taki, if je roko, je kan make fout. Ik kan me ook fout, ja. Zeker, maar, unulik se na sepsa, we sorry dat de fouten. Juist. Waardoor ik kan corrigeren bakken. Ja. Ik grab het toch? Mooi. Want je roko toch? Ja. Je doet je best. Ja. Oké. Dus te ilugator boom, die dan was door naar stoel, als ik ba, dat hij maar met gaba kasi, dat hij een lange tafra, sma best doen tape, dan moet ik dit stuk of dape. En dat was een goed fout. Dus- Maar het druk allemaal longo. Sa tu du sma. Ja toch, Dan ook kan toch aan Ja. op boom. En je begrijpt, was ook toen mijn ram, Lucatori. Dus wie is de man met paiji watra? Ja. Wat dan kan bij watra toch? Ja, ja. Want watra sila, wana 3 uur bakan na, is doon dape, watra no de. Dan go hustle moet ik i papira. Ik kan flauwera, maar 50 en 60 jaar. Ja, zeker. Ja toch? Dus Mazaram Sukul, moet check dit hoor dat. if check ator dat Ja. hij zou doen, a biji woroko, a morok Ja. goro foroko, Ja. woroko mooi, Helemaal goed. maar a pis dat hij Ja. hoor rekenen aan Ja. vooral de bijisma, Juist. die no aba volume, aba Ja. karakter, Ja, toch. voor bolwerk, zo aan drukte. Juist. Je verstand. Juist. Want kan de zo aan man, a manego mora biji fesa, Maar ook kan nap lang atu. ja, dus dat Ik met dat ala ni wanati. amano mamoro amane gabi ji fesa amana kom back kom face mama breedi Ja. na a systeem die stak mi kan go tek mi papiera Ja. eindelijk na jaren Ja. isabi to Uh-huh. mooi zo Dus dat die eigenlijk na een gopje mis. Maar voor de rest, organisatie bij boom. Je begrijpt toch? Ja. Bij boom. En dus maar bredi, dat de man kiest de bereisverklaring, trouwens kies direct aan groep papier, alles aan de man bezit. Ja. Je rouwt toch? Maar meneer Ram, je doet je best. Ja. President, je wordt ook bedankt. Je Ja. senatori. ja toch En dan minister ook toe natuurlijk. nee maar Masararam sukul na fa presidentiële commissie Ja. dus de president zet de commissie na disna afrok tu di eipuru Ja. dat want taki saneta angas mane yepis ma kopoks ma corromper di sanga Ja. dati ma commissie disi e sorgu tak ikon dus dis na one of de verworvenheid van de regering Ook Disi. toe. Ja, zeker. ja Zeker. dat we gwe moro van Ja. de shi taki nanga san dati da inflatie saka Ja. dat want taki kan die kan leg des Ja. maar uit want om niet se actie met taki Johnny da se actie tak sa inflatie Ja, dus kijk, eerder nog. Asanati, nou sansa eigenlijk aan regering inleg uit ook toe. ja Die vorige regering bij de, Ja. die bij ama bij ook toe. ja Hier dat want tak you money Juist, be laswaarde juist. Dus alle de to dat die, bij laswaarde. A regering die kom, ama lukatori, natuurlijk ama shidaki hier nog even doen. De door dat die, dan mij drop baka, dan mij city. ja Hier weet ook. Ja. Oké, ukatang no, maar chief probleem de, nang akkoord, want daar gaat hij ook mee, toch? ja ap te maken Ja, na toch? akkoord maar een minister voor Ja. financiën Ja. aman collega uit Natuurlijk, aman no aman chibre onder stoere of ban Nee, aman collega. aman taki yere jaso wampti sande om dat samsa disi ano akkoord tap papiera 57 maar no man baie Dat die. ano dati Nee. disi de man loes akkoord vragen aanbod Ja. isabi toch maar wampti san ipsa want tu koppigs maar de Ja. vooral de exporteur. Ja. Dus wat regelen de na lanti, taki de exporteur, Ja. dat is 100% money binnen. Ja. Ja, maar ik paai toch voor den goede die Die serie, serie, ja. die serie, a buitenland.
Maar dat te ammonificon dan 30% nog. 35%. Im sere baka die centrale bank. Ja. Dat i moest doen alleen dat hij, if isa fadon of want bedrijf want doen een beroep op centrale bank, voor doen en tori, Ja. dat den dala dat de. Ja. I verstaan Ja, toch? ja. Maar ano Diego Gilanti etek adala na serio seren baka Gilanti. En dat sami e verstaan de man no be do asan dati. No Nee. one of them. Dus waardoor a valuta woyo sani be konti so so dege dat je si schaarste be kon Ja, ja. in dala fawa gaan tot Ja, dat. omdat, kijk, als we de dat die dat regeren met volle gas aan. Ja. Dat die kan je 100%. Ja. En 35 investeert die de. Dus de man no be regeren no be lai baka. Nee. Na afspraak die janga de man Juist. abi, dus je moest je afspraken zijn nagekomen. 100% die is er. Dat dis mekaar na dekati na probleem iwan jaren. Juist. Dus je ziet ook eigenlijk wat vertrouwen. Dus als A vertrouwen sa regering naar de exporteur. naar de exporteur dat de man beschaam a vertrouwen dat hij. Juist. Maar nu, Ja. a minister taki Ja. dan apply dat ne play more. Nee. Samen minister doen ook. Minister tak hier nou. Você briefie. De Toch? man sen gokba. Ja, você niet, ieder man, de 50 man ongeveer, Ja. exporteur. Você briefie ieder man. Hoe legt de man uit dat hier discipline dat naar de afspraak. Ja, Hier hebben we het. En het blijkt nu dat 20 voor de 50, ja. die hoorde naast naar de regel dat die. O maar de trawan reageer. Ja, hij reageert. De man go make de huiswerk. Juist. Dus dat 20 dat de man dat hij creëren ook. Juist, dat de man dat hier nou, ik voel niet reageren. Dat gaat piegie toch? Ja, de lanti. Ja toch? Rechterlijke macht, Ja. onafhankelijk, dat de man dat toch grijpen in a tori, Ja. de iwani no wani, ja bifpaien. En het want er een neftici, de na regeren. Dan kan die nog maar exporteren, moro, want die nou is vergunning. Natuurlijk. Want in de hoor je de Nee afspraak. toch? Want hier en mij met afspraken aan je. Dan vind ik niet dat de regering moest lonen bakken met zijn Nee. Zijn afspraken die zijn gemaakt, je hoort naar de afspraak. If you have een probleem, dat iemand dat een probleem deed, dan je gewoon naar de regering bakken, no? Nee, Dit is absoluut. een probleem. De regering Eluke. pote sabi man fen, Juist. dat de man go luku if anolatori. Juist, dat maar je If je nog maar vooral de man. Juist. Wel. Maar dan kan dit dat je exporteert. Dus eigenlijk, je mixt in een kondre, je exporteert. Ja. Maar in een liever niks. Liever niks. Dus je want ik kan money dat in of you, Ja. maar je doet niks morgen. Not more. Dat van hem. Dus wakti. Eigenlijk, iwan baka afvallen kan geen iji fatu. En na san dat bij gebeuren ala den ting. Ja. Dus dat die. Dus de regering dat leren nou, if you don't want, doe het doen dat die. Nou, we behandelen anders. We behandelen trafas. Trapassie we behandelen. Isabi. En dan PG, ik check het dat die. En dan we gaan morgen varen. Maar bijna me abon, wat vaag vermoeden. Ja. Dat de man die zie, Nee. na de man die creëer, is zoekhoef creëer chaos. Verkiezingen konto, Ja. dat de man, en kan de man den dienst voor bepaalde partij. Kan de ook toe. Alla de Ja. to dat die niet. Want mi te de sansepsa, if mi ventak mga ya asparak, Ja. dan ine kon yu asparak na, Ja. dat want dat je den dienst voor want er zijn want nou want er problemen want terwijl je na ser na man, Ja, je bent toch een nationalist. Ja toch. Dat ben ik altijd maar Je zeggen. jet ten serna, je vrouw ten serna, Meneer. je serve ten serna, je familie ten serna. Ja. Dat willen ze weten, je opina den. Tuurlijk. Dat kan de cross baby yo die de ina adie a suta dofi. Maar de rest no. Favi buurman, De man het erop aan samen. favi buurvrouw, Ja. fafa portisman. Ja. Asma die de afhankelijk. Ja. Asma die moest je sepje acte onder tanga de sandati. Faf de sma dati. Want in begrijp, adjers de man op briti, taki we kiswan pluipje, taki we zijn op de goede weg, economie en waka, asane gopung. Adjers de man op tevreden gaan sanati. Hier no met dat altijd maar zeggen, maar wat je dat kijk maar. Dus die Lucas anati, de lugu de man die zie, in a 20, de dat yo. Ooit een man is nakt op een boos dat mina sernaman. Want if je kan nakt op een boos, mina sernaman.
Ja. Dat je hebt een regering, je hebt je kondre. Ja. Fugo vooruit, fu asan go suiti. Maar nee, je kondre me ka koerse gualok toe. Omdat je, ta koerse gualok toe, dat de 20 mei lafu. Omdat amai mek moro sensi. Amo mek moro money. Ja, toch? En dat damo ama ser foteji misa mooi nga alloy. Tak yere no mi importer moro diri are kasere moro diri. Lana masye masa volk toch. A herkondre je massi, a herkondre. Allemaal je massi. Ja. En de manati met de eerlijk, de stiek, daarom regeren dat hier, no. Met ik PG, met de man checken die. Ja, maar En dan de man gewetenloos. Ja, toch? En dat kan. De man En dat gewetenloos. kan. Kan niet. En dan ben je eens aan mij. Toen mijn vraag is, de ceremonie is exporteur. Ja. Amma moest ook recommanderen, toch? Amma recommanderen, toch? Ja. De vraag is er af. In 100%. Ja. Amma net draag af. Toch? Ja. Iemand tegen me dat allerlei samen serie, maar zijn we, dan moet je een recommanderen nog met je opslag op 50%. Ama yoko. Iedereen kan wel doen. Nee, ama no doen. Maar je lukt eens even, toch? Ama luke servi. Die Ja, man is ego Dat is west. gevaarlijk. Dus daarom im nak de man is. Im go tranga tegenover de man. Ja. Want een man eigenlijk, samen doen aan volk, dan misdaden. Is Aan misdadig. elkaar. Is dat Maar daarom heb ik vaak een vermoeden en bekruip me Ja. dat de mens de in dienst voor een bepaalde macht die. Ja, ja. Dat Ja, hier no. Ja. Orange de. Want ik kan heug me dat president bezinkar alle importeur naar Ja. exporteur. Ja. Dat hier no. O je pa volk. Jonge jari. Heb je dat gezegd? Ja. Jonge jari. Ja. O je pa volk. Ja. Ik kan volk ka arblo. Ja. Ja, ja. Isabito. Isabete. Isabato dat. Ha? Ja. Dat de man no be wani. De man taki eerst ja o jepi. Ja. Op een bagafeng. Noti. De man liep president akuru. Ja. Na so food basket do ontstaren. Ja. Want dat want toe, die de wel willen. Ja. De man een nationalist, de man een seranamang. De man dat we importeren. Want no me shinya olie. Ja. Stroop bepaalde sani. Na vreemde merk. Ja. Maar die dingen zijn goed Ja. en goedkoop. Ja. Dus je kan ze kopen. Ja. En me luku dat na een soort systeem dat die. Dat je shitaki bepaalde supermarkt. De mij pot product op Facebook no. Ja, no? Ja toch. Hm? Je kan go buy olie. Ja, ja. Je kan go buy disi. Je kan go buy dati. Oké. Je verstand. Mhm. Food basket there. Ja, ja. Je snapt het toch. Ja. En meestal bijna in alle buurten van de soort winkel dat there. Dus als een controle keten. Ja, ja. En dat de man die ziet, dus kan de 20 man die no reageren. No laboratorium, want de man beschrijft een stuk toch. Ja, ja. Ik kan u gebruiken. Ja, ja. Dat ja, een regering het dwarsboom denkt. Voor Ja. de no pira volk buba poernestje. Ja? Ja, dat is wat En hoor. dat nog kan en een minister Financiën taki. Dan ja, ik voet na tjal. Ja. Maar dat is heel belangrijk, Master Gambo, dat een minister kon leggen een volk uit. Ja. Va asan de. Dat eigenlijk een minister leggen een volk uit dat je no, de boosdoener toch? Ja. Naar de 20 man die zie. Ja. Maar de 20 man eigenlijk zijn maar Amerikaan. Zijn dan afding. Omdat die man money. Nee, de man of ser dan de man moet dan een traplaneet voor kondring ser na Bordeaux. Ja, no? En dat Dus, gaat die. en dat men leg je uit dat Teluk asan is hier. Dan, alvast waar wij gedraagd ding. Ja. Dan volk moest lukken ding. Eigenlijk, in mijn regering. Ja. Met carne toch. In feite, Ja, met carne, met a volk sabi regeren toch. bij elkaar de ning. Ja, toch. Meka volk sabi sumana de man die Ja, toch. doe de san. Ja, toch. Dat de vergaderingen hoor de im luku soterij de gosdong. Dus dat die. Of je boycott allemaal. Maar exporteren, maar importeren kan je ook toe. Ja. Dat is spul op de manier bij. Une bay. Ja, dat Dat betekent. une bay naman. Ja, Ja, dat meka betekent. tanga de. Juist toch, dus ala dit hoor die. Erg belangrijk, a volk moest sabi. Maar, je weet nog, a volk moest na. Misap dat de man tjako dood. Ja. Misap ook toe dat de man verstand. De man De verstaan. man sabi, de man sap precept sa. Je kon leg de man lolotori. Is dat niet toch? Ja. Alik van mij zien hoe, tere mij tak, me gaat even terug te pak grondtori, toch? Ja. A conversie. Bepaalde politiek man. Ja. De man al was aan. Nee, want jere jaso. Ja, Onder een vorige regering, ja, daar zijn bij de $20 een vierkante meter. ja. Ja, Een regering die stak nee, Ja. ik ga doen en bon volgens mij bijeren. ja.
Boer, ja. En de ma roem mooi money af. Ja, ja, Dat afzet de sociaal tori. ja. En zo, je hebt yang het je actie onder die, dus die KKV, Ja. ook een versterking, Ja. dan het DC, AKB, de Sandati. Mhm. Dus, dan nu naar 25 koluwan vierkante Ja. meter. Ja. Je verstaan? Ja. Dus de vi ab dat die den één in een pijkromoni moro. Nee, Je sabi toch? Ja. Dat is toch eigendom. ja. Dat bij de bank zit je op de eerste rij. Mhm. Je was de laatste rij. Nee, Want je naar eigendom ja. ja, ja, En ja. dat is belangrijk. Natuurlijk. Snap je toch? Ja, En waardoor het systeem die amoro gemakkelijk verdrag over je ching. ja, zeker. Afiga notaris, Dat is de bedoeling. de klaar. Ja, dat is de bedoeling. In Afga GBB moro, Nee. dan biji waka loon toe aan Ja. de zaad no de moro. Nee. San igona grondconversie. Maar san epsa uiteraard joh abisma kan de no politiek taki tak mi wan asan musko moro Ja, ja. kan de 1 hectare of 2 Ja, hectare ja. isabi toch dat zo mij denken asan die maar even asan afas makba. Ja. Je verstaan. Ja. Dan me bedoel dat de na regering voor luku taki gaan we het uitbreiden, Ja. maar dat is hangen af voor de economie. Want in elkaar op 2 hectare busi. De go actie grondconversie in tapu dat de magien. Ja, Maar dat nog kan toch. nee, Want er is geen ontwikkeling. nee, En de noti, akonder na nota you. nee. Nou, money omeki. Ja, Dus tanga dape, dameji soms maleti. Maar mi feni e fasan ekonomia, asan e sorgu taka konder ka fesi, Ja. anga tor dati, go ahead. ja, dus dat. Zo met je tori, mama sergando, ku arki wa poco così. Iya o te kompo. Worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Sing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Right there this morning, smile with the rising sun. Three little birds, and it's by my doorstep, singing sweet song, and the melody pure and true, saying, "This is my message to you." Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. So, dat doe je ra poku. Mhm. Dat we gwe doro. Ja. Maar brarut. Mhm. Me da son president, ga son president. Aha. Dat te mistong. Ja, Dat me arji. Me tek mi yese arji. So lees hem nema or mi mofo. is natuurlijk niet toch. Nee, dan me denk over waarde en normen. Ja, Isabito. dat is belangrijk, hè, Asanati. Dan afas mij taki. Te je vraag je eigen af taki. Asma die se kwetje ching. Ja, Chindena asma dis also. Dus we tak over waarde en normen. ja, Want te yup ching mota also. Isak tak fosi tibek mota also. If je mesdragi astarati. Desma ka o. Desma chara boskopu. Akaraji ka also. Echis fon. ja, probleem. Maar. Ja. Ja, zeker. If je no chis fon. Echis is straf. Ja, 100%. Je verstaan? Mhm. Dus tegenwoordig je ziet dat soms maar als aan losse handen. Mhm. Je snapt het toch? Mhm. En dat is niet goed. Nee. Zijn de mekanobon, dat me dreigen op het tapa politiek. Mhm. Je verstaat toch? Je moet lukken dat je soort partij hoor waarden en normen hoog in de vaandel. Ja? Dus zijn dat in lukken. En de mij tja ontwikkelen kon de mij verpieteren, economie, de mij doet disi, de mij doet dati, zijn grond parati, je chisi grond, je sabi grondconversie, inflatie, je money op more waarde, je Ja. sabi toch, chindege de wel, je verstaan. Maar ego om taki, dan ino kan taki, minego stem. Ino kan taka sandati. Nee, je moet goed stemmen. Want na je burgerplicht, Ja,
Im go stem, en sende mek je go stem voor bepaalde akkoord voor je konderen. Van konderen komen. Je go stem omdat je loopt man of een vrouw, Ja. of je go stem omdat als een losbandigheid daarbij. Beetje vesei hori, beetje nyang, beetje disi. Ja. Daarbij je egoïst, want dat die gaat de soort vergadering, de soort sandati. Ja. Die konden also idena zijn precies. In maar tijdje misa de man leggen uit sado toe of sade no toe. Ja. En dat nou een verveer pisi. Want je hebt de orga dat die. De tijdje sado toe. Nee, Leg de pichi no mo. We hebben fouten gemaakt. dankbaar. Ja, maar je no sap sana fout. Dus met andere woorden, tegen go dan een vergadering. Ja. De arki precies sarabou toe. Ja. Ano tak tiga also dan afrovi of a zoon view. Ja. Actie papa. Waarom hebben ze het Sade gehad? mataki. Ja. De leg het wel, de mataki arama. That's it. Maar in een matak sade matak. Nee, want de man tak next. Nee toch. De man tak En next. daarom meki, ibri juru a president die ze kon en te eitaki, dat is het schort een beetje aan communicatie naar het Ja. volk toe, Ja. inderdaad. Mhm. En daarom ik sranan zeepsa. Ja. Ude, Mhm. fu boroko en op chimoni, Ja. fu sorgu taki nana sasa bij je kromo de jongen we wat of is bude, we verstaan zeepsa. Dat want aku potu edeka wang, uno mek no wasma konju siksif niji, kote ju law sani, i verstaan taki yang, damana disi, damana dati. Ya tu sol libisma no magoron tapuara, ya pun libisma nga taku libisma. Ja, ja. Je verstaan. En den dishi e mesleyu e teji desani na de dibe anube kot biji tonto mano man kot moro dus de wan chari go baka fi yep def den go sdomf de go kot da biji tonton baka. Ja. Koni de man take fi mati koryu i flau me fi koryu servi dede. Vooral tegen de man leg je uit, maar zeg ik want misschien bepaalde president. Ik zeg dat je dat straat die me ook toe. Ja. TC is dong tussen de man, de tapje politiek tori. Ja. Dan man leg je uit dat je hè. Afghanistan, want a wordt dat niet gebruikt. Ja, dat gebruikt want trouwens. Afghanistan dat we uno potama mora. Dat met tegen de man dat je no maar zijde, want dat moet dat vragen. Ja. Zijde in de mag potama. Amana wasalama, dat misabi. Ja. Zijde in de mag potama. Da, amana waji antwoord. Amatak het is een Afghanistan in de potama. Bete amatak ma imluku sama duji akondre. Ja. Ano sando duji mi Ja. of you sama duji akondre. Dat belangrijk. En im lugu ook toe, sana ma denki, amanga skoro, ama scherp. Ja. Omdat meer taki, met tantakik, en met tijdens ma mi ook toe, twee redeneer. Met dat lugu no. Te you esiki. In een laptop tap suma ko jepia. Nee. In een laptop tap wat je siki top. Na je pia van. A jepia panodu. Ja. Dus in de politiek ook toe met taki, im lugu sa amai du, en voor mij doen boom, wies na soort volk, Ja. ama sernamang, Ja. ama doen boom, de jama grani. Dat hier no, ama doen boom. Alexang, mitegi tok, is de grondtori bede. Ja. Ama die wakti 20 jaar. Ja. Damang 20 jaar, ga even terug, 20 jaar, toch? Ja. Alle de man die draag wonderen. Ja. Damang vraag aan. Ama no kiezen nooit. No argeren is kom. De jama grani, want ama jepiu. Ja. Tenminste, drama tehemi is de nog, drama tak, ja. De man praat grom, maar arama jima grom. Na mi pa jima grom. Mite bepaalde man, dat keren nog. Na yupa grom, want die pa dede toch? Ja. Maar heeft de mas no betiken als aan die. Jij nog waar bent toch? In de babet doet toch? Nee, dus toch. als aan zij legt uit, zij legt me uit. A grom mi no kies van regering, na mi pa jime. Maar al die 20 jaar. Nee, wacht, apripo. Me kuta kator. Ja, zo. Ja, tak Kere je. ja. Hey, Agron na lanti gron. zeker. Na lanti ji agron. Ja, ja. Dat is een abebouw dat die. Dus je ziet bepaalde man van mijn denkie toch? Van mijn Na denkie. lanti gron. Sang argeren die staki. Ja. Sayu manangay pabe abi. Mhm. Den dede libi. Ja. No one mano kan teke moro. Nee. Asan dat nebo stam. Nee. Terwijl voorheen be gebeurd. Ja. Ataye te yere takuna so an gron moro. Ja. Je begrijpt? Mhm. So, maar mi etak disi, tak meku verstou serefi. Isabi toch? Ja. Omdat so a economia ina konder, asa de wan mooi sani ide wan boto, je fari wan boto. Ja. Ja? Ja. Te gade ji wan sana ne melde ya. Nee.
Da isi biji takruwata squala. Ja. Da een helikopter. EPSA. Da lange wan ladderji. Ja. Fiteka ladder. Da je steun naar boto de tak. Gado pour me. We heren om me lezen in de Bijbel. Ora et labora. Bid en werk. Altijd. Je verstand. Ja, Dus je graba ladder. Ja. If one boto ka se tak jumpo kos do kompotja shoro. Jumpos dong. Ja, ja. En dat mi wan legu uit taki. Na pe abunde na dapem go. Ja. Inom denk you servi. Denk tamara you ching you gram ching afop ching. Dat i familie. En so familie bijara. Ja, ja. Maar if je denkt you wan yang. Dat je hori familie ching bekrompen. Ja. Isabi. Je gaat leven in een vicieuze cirkel van haat en wrok. Je denomo, je komt niet vooruit. Nee, zeker niet. Je komt helemaal niet vooruit. Isabi toch? En daarom ik me etantaki, me usabi wan me shapiti ma Nee, boroko. ja, borokai. Wansan me wan te junu. Tang yep you serefi. If na wiri ebri, if a bai sigri emeki, if a mesere ego mesere, baka you worko juru of sani, imuse de bezig dat want je ondersteunen economie van konderen. Isabi toch? Economie no want na de mandes da biji kantoranga de sandati. Economie na ala daily be. Ja. Dus dat je tumi nangen en mi etegi tak waf de san se kei do. Trusiani na grond, pranwasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De kan tak ay mina jaja sarana mang mina wan jaja sarana uma isabi tok en mine na masara gambodektanti.com doriseti. Ja. Maar moet maar zeggen, ik zeg dat ik iemand natuurlijk wat tapu, maar ala lesi, ja, dat is aan baka, want me ziet me rei, want lot doet het op straat. En aan doet hij dat hij de vanofu de man tak pu lucht toe kan grom, tramen tak pu hemel kan grom. Maar na ulik sa naman schreef het troa doet hij. En vanuit het programma is me actie no troe door het op straat. Probeer troe iemand troe, die denk je troe. They tak no, mina was naman, mine dot mikondre senang. They kan nak tapi bosu. Echte, mina was naman, met dat ook grantangi, met de materialisme. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the